De Faber OptiFlame technologie. De gepatenteerde elektrische flame-technologie geeft een regelbaar en realistisch flame-effect. Voor de verlichting van de houtset is gebruik gemaakt van de nieuwste LED-technieken. Hierdoor lijken de houtblokken echt te gloeien. De stand die u gekozen hebt ziet u in de haard door middel van rode lampen, die na een korte periode vervagen. Faber haarden met de OptiFlame technologie zijn leverbaar in verschillende uitvoeringen. Kijk voor meer informatie of een dealer bij u in de buurt op www.faber.nl.